Zo, ik ben vanochtend extra vroeg opgestaan om er even voor mijn werk hier de polder in te gaan. Want een paar dagen zitten hier twee toffe vogels. Aan die kant steeds een blauwborst, redelijk op dezelfde plek. Hoog in de rietpluim, echt steeds mooi te zingen, laat ze schitterend zien. Is helemaal niet zo schuw. Dat is fantastisch. En achter mij zit een vogel die ik nog niet eerder gezien heb, namelijk de snor. Ja, echt de snor, echt dit ding, zo heet hij nou eenmaal. En het geluid lijkt een beetje op een kookwekker die afgaat. Toen ik hem voor het eerst hoorde, dacht ik dat het een sprinkhaanzanger was. En die heb ik al eens eerder gezien. Het geluid lijkt er een beetje op, maar is toch anders. En het is nu wel echt, ja, echt op zijn mooiste, de polder. Zoveel geluiden, zoveel activiteit. Ik heb al jonge ganzen gezien, visdiefjes, dus de blauwborsten laten zich mooi zien. In het water beleefd of gebeurt van alles. Ja, echt fantastisch. Dit is iets minder nachtrust, absoluut waard. Het is nu ongeveer 7:15 en je ziet dat de zon langzaam aan het opkomen is. En dat de rietkar hier al een beetje in de zon komt te liggen. Dus ik ben eigenlijk nog iets te vroeg. Maar met name over een kwartiertje of zo. En dan is het licht echt op zijn mooist. Het zachte ochtendlicht wat dan de rietkragen raakt. En als je dan zingende blauwborst hebt in het topje van de rietpluim. Ja, dat is wel echt ontzettend mooi. Als je goed luistert, dan hoor je de snor. Echt een ratel die maar doorgaat. Kookwerken die je niet uit kunt zetten. Hij lijkt dan een beetje op de kleine karakiet, maar zijn staart is breder. Zijn uiterlijk is net wat anders. Maar vooral ook aan zijn geluid is hij echt goed te herkennen. Ja, dus voor mij een nieuwe soort, de snor hier in Polder Arkemeen. Ja, fantastisch.